Donderdag 28 mei is fase 2 van de Multicultuurtuin in de Hertogenwijk in Tiel feestelijk in gebruik genomen. Tijdens de avond werd een graffiti-kunstwerk onthuld. Door fase 2 wordt de omvang van de tuin nagenoeg verdubbeld, tot een kleine 400 bakken. Een deel hiervan is van activeringscentrum Dynamiek. Het merendeel echter van de bakken wordt gebruikt door bewoners van de Hertogenwijk. De tuin vervult een belangrijke rol in de wijk, niet alleen voor het verbeteren van de gezondheid, maar ook als bindend element.